Achlem verzilverde de cheque die het dorp van verzekerder Achmea kregen had. Achlem kreeg €40.000 als dank voor de gastvrijheid in 2011, doet de verzekerde der het jubileumfeest houdt. Het dorp mag zelfs bepalen wat het geld aan uitjong wordt. Dorpsbelang heeft aangegeven dat er 5 projecten voor dat geld dit jaar uitgevoerd mogen worden. En één daarvan zijn de lampjes over de Achlemervaart, de kerstverlichting. En de andere zijn de lessenaars voor het Chanticoor. Het binnen Lietse zaken, maar van groot belang voor het dorp. Hartstikke belangrijk, ja. Maar het varieert ook. Er zijn ook wat grotere projecten. Bijvoorbeeld de inrichting van een stukje dorpshuis of het mooi maken van het ijsbaanhokje. Dus het maximaal €12.500. Dus het kunnen kleine dingetjes zijn, maar ook best grote projecten. Thank you, Willem, for the introduction and for inviting me here to give this address. De namme bekendheid van Achlem en het jild is eens het enigste dat het dorp aan het grote feest, met onder andere Bill Clinton, oerhouden had. Het is nog wel steeds een onderwerp wat op de agenda staat in ieder geval en waar we ons voordeel mee kunnen doen met subsidieaanvragen en zo. Maar om nou te zeggen dat de ondernemers in Achlem er bijvoorbeeld heel veel voordeel van hebben nu nog steeds, dat valt wel mee.